Lieve burgemeester Ebert. Lieve burgemeester. Hallo burgemeester van de Laan. Salam alaikum burgemeester. Dag burgemeester. Beste Ebert. Ik ben blij om echt Amsterdammer te zijn, zoals u. Yes, burgemeester. Beste Ebert, mijn burgemeester. Mijn belofte nu is... Ik beloof u. Ik beloof u. Ik beloof jou dat ik een Amsterdamse dichter zal blijven. Om iedere Amsterdammer en iedere bezoeker aan Amsterdam te overtuigen van het belang van kunst. De hele stad Amsterdam voor altijd gezellig te houden. Dat er in de toekomst altijd een plek zal zijn in Amsterdam waar de skaters onderdak kunnen vinden. Dat ik niet meer met justitie in aanraking zal komen. Dat beloof ik u. Dat ik altijd liedjes zal blijven schrijven over het leven in deze prachtige stad. Er is geen stad die ook maar even aan je tippen kan. Amsterdam. Dat we het Amsterdamse lied tot in lengte van jaren hoog zullen houden. Dat de tolerantie in Amsterdam zal blijven zoals die altijd is geweest. Dat de voetbalvelden van Zwift op het Olympiaplein altijd voetbalvelden zullen blijven. Volgend seizoen beloof ik u dat de schaal speciaal voor u is. Dat we ons 200% zullen inzetten voor de daklozen in Amsterdam. Dat we de 24-uursvergunning de komende jaren zullen blijven gebruiken om de Amsterdamse clubscene internationaal op de kaart te houden. Dames en heren, laat je één keer horen voor je burgemeester Eberhard van der Laan! Geen burgemeester die zo populair is onder Amsterdammers. Het feit dat je duidelijk bent, maar toch altijd warm, menselijk, redelijk en altijd op zoek naar verbinding.